samenscholingsverbod wordt verlengd. 50-plusser hoopt op 5 zetels. Het is vandaag 11 september en dit is het PLMA-journaal. Het samenscholingsverbod wordt verlengd tot 3 januari 2013. Dit werd vandaag bekendgemaakt. Half maart vaardigde burgemeester Hans Gielissen een verbod uit in het centrum van Venray. De maatregel is ingesteld om groepen jongeren die zich misdragen in het centrum te kunnen aanpakken. Het was de bedoeling dat de maatregel tot 16 september van kracht zou zijn. Maar door de problemen die er nog steeds op straat zijn, heeft burgemeester Hans Gielissen besloten het verbod te verlengen. Er is nog steeds potentiële overlast. Die is al een stuk minder geworden. Maar we lopen toch nog steeds tegen wat incidentjes aan. En het vermoeden bestaat dat er ook wel een samenhang is met de invoering van de wietpas. Die toch wat een duidelijke toename van straathandel te zien heeft gegeven. Met alle dynamiek die daarbij hoort. Als je dat gewoon bij elkaar optelt, vind ik het heel verstandig om het samenscholingsverbod te verlengen. Vooral ook in de wetenschap dat het wel een effectief middel is. Het is niet een middel waar je blij mee moet zijn, want ik doe dat natuurlijk niet omdat ik dat leuk vind. Of omdat ik op die manier graag bepaalde berichten de wereld in wil sturen. Maar het is toch belangrijk om het nog een half jaar te verlengen. De maatregel betekent dat politie kan optreden tegen een hele groep als 1 iemand uit de groep zich misdraagt. De hele groep kan dan een forse boete krijgen. Het afgelopen half jaar is er echter geen 1 boete uitgedeeld. Maar dat was eigenlijk ook de opzet van het hele verhaal. Want we hebben, voordat dat de zaak operationeel werd, hebben wij de jongeren ook geïnformeerd. Gewoon met open vizier, in het kader van een stukje fair play, is gezegd van luister, wij gaan dit doen. De burgemeester heeft dat uitgevaardigd en weet dat het een boete is en die behelst toch een paar honderden euro's. Dat is een behoorlijk bedrag. En dat heeft toch wel geholpen. Wat heeft het opgeleverd? Het heeft in elk geval opgeleverd dat de overlast die verminderd is. Ik wil niet stellen dat er geen sprake meer is van overlast, want dat is niet zo. Maar het is wel zo dat de intimidatie en de bedreigingen wel gestopt zijn. Dus het heeft wel degelijk geholpen. De bedoeling is om op 3 januari 2013 echt een eind aan de maatregel te maken. Geen enkele burgemeester kondigt een samenscholingsverbod af in de hoop dat dat eeuwig zal blijven. Ik hoop ook dat het echt dan allemaal rustig is en dat we kunnen zeggen en nu gaan we het zonder doen. Beloven kan ik het niet, maar we doen er alles aan om in goed overleg met ook de mensen die er direct mee geconfronteerd worden, want daar is ook goed mee gesproken voordat het zover kwam, tot de conclusie te komen dat het nu de tijd rijp is om ermee te stoppen. De kaartverkoop voor de Dag van de Ouderen op 1 oktober is vandaag begonnen. In de Kempaan in Venray konden 55-plussers zich tussen 10 en 12 uur inschrijven. De Dag van de Ouderen wordt voor de 10e keer gehouden. Het wordt georganiseerd door de Centrale van Ouderenverenigingen. Op de dag zelf is er een plechtige hoogmis en gaan de senioren naar de Schouwburg. Daar geeft Henk Deters uit IJsselstein een optreden. Aanstaande donderdag kunnen ouderen zich ook nog inschrijven in de Kempaan tussen 10 en 12 uur 's ochtends. Morgen kan iedereen naar de stembus om te kiezen voor de Tweede Kamer. De verkiezingsstrijd is na vanavond achter de rug. Volgens de laatste peilingen heeft de VVD of de PvdA kans om de grootste partij te worden. Dit jaar staat er 1 kandidaat uit de gemeente Venray op de verkiezingslijst. Kees van der Molengraft uit Leunen staat op plaats 17 van de 50PLUS-partij. Het is de eerste keer dat deze partij meedoet aan de Tweede Kamerverkiezingen. De 50PLUS-partij is in 2011 opgericht om voornamelijk voor de ouderen op te komen. Zij hebben dan ook specifieke programmapunten gericht op senioren. We praten vooral over de pensioenen die ernstig onder druk staan. We praten ook over de AOW, vooral het vakantiegeld wat daar mee gemoeid is. En we praten ook over de oude grensarbeiders. Grensarbeiders die nu ook gekort worden op hun pensioenen door een wetswijziging die in 2005 in Duitsland heeft plaatsgevonden. De 50PLUS-partij maakt zich in Limburg daarnaast hard voor goedkoper openbaar vervoer. Iets waar ze in de provincie al mee bezig zijn. We hebben onlangs in de Staten in ieder geval een pleidooi kunnen houden om geld vrij te maken dat het vervoer in ieder geval wat goedkoper wordt.
Daarna hebben we ook voor de oudere partijen of voor de ouderen onder ons, en zeker de 50-plussers, geld vrij kunnen maken om werkgelegenheid te scheppen voor die 50-plussers, want ook die staan momenteel zwaar onder druk. Dus er gebeurt wel degelijk iets in Limburg. En dan praat ik nog niet over wat er nog allemaal kan gebeuren op het gebied van werkgelegenheid voor die anderen, zeker als we over de grensregio praten. Kees van de Molengraf vindt toegankelijkheid voor ouderen een van de belangrijkste programmapunten. Dit wil hij gaan verkondigen als hij in de Tweede Kamer komt. Of dit gebeurt hangt volledig af van morgen. Van de Molengraf gaat deze dag niet in Leunen beleven. Morgen ben ik waarschijnlijk in Amsterdam. Wij worden daar uitgenodigd om toch de einduitslag bij te wonen. En de einduitslag die we dan hopelijk toch zeker met 5, 6 zetels en mogelijk een Limburgse kandidaat in de Tweede Kamer te verwelkomen. Als u morgen wilt stemmen, kunt u terecht bij een van de stembussen in de gemeente Venray van 7:30 ochtends tot 9 's avonds. En dit jaar gaat dit weer gewoon met het rode potlood. Op zondag 30 september organiseert het Mondiaal Platform Venray voor de 10e keer zijn jaarlijkse Werelddag. Het evenement vindt plaats op het Henseniusplein. Bij het Mondiaal Platform zijn 15 organisaties aangesloten. Zij houden zich bezig met vormen van ontwikkelingshulp of humanitaire ondersteuning. Op de Werelddag zijn er stands met informatie over projecten. Daarnaast wordt er handwerk verkocht. Kinderen en volwassenen kunnen deelnemen aan diverse workshops. Internationale muziek en hapjes ontbreken niet. Van 12 tot 5 uur 's middags is het evenement te bezoeken. Tot zover het nieuws. Nu naar het weer. Morgen is er afwisseling van opklaring en stapelwolken. In de loop van de dag valt er een aantal buien. Het wordt 's middags hooguit 17 graden en er staat een matige westenwind. Donderdag staat er een stevige westelijke wind met een temperatuur van 18 graden. Dit was het PLMA-journaal. Heeft u nog tips? Mail dan naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Ik wens u nog een hele fijne avond.